voorlezen. Waarom vindt u dat voorlezen zo belangrijk is? Nou ja, dat is het eerste wat je binnenkrijgt als kind. Mijn vader die las mij voor Bruintje Beer. Ja, dat is heel lang geleden hoor. Maar, ja, mijn vader die kon niet zo goed voorlezen. Maar dat vond ik allemaal prima. De taal krijg je binnen via je ouders. En het voorlezen, dat maakt dat je in een andere wereld komt. Dat is het mooiste van lezen. En we hebben dat allemaal nodig, dat is fantasie. En zonder die fantasie is het niet zo leuk, het leven. Dus ja, het Fries is natuurlijk prachtig, geweldige taal. En jullie onder elkaar spreken dat zo rap en... En als er nou mensen zijn die denken, nou, ik zou echt wel heel graag goed willen voorlezen aan mijn kinderen, of maar ja, ik vind dat ik het niet zo goed kan. Heeft u nog een goede voorleestip? Als je niet zo goed kan voorlezen, moet je de avond ervoor even oefenen. Dat helpt wel. Hoor. Als je verder niet weet wat je moet doen, ja, je moet je niet aanstellen, je moet geen rare dingen gaan doen, dat vinden kinderen vreselijk. En ouders die andere stemmetjes opzetten, vinden ze ook niet leuk. Je moet gewoon, ja, heel gewoon doen. Je moet gewoon voorlezen.